weet weer weg. Is dat ding? Nou, direct naar plat leren. Is dat goed? Ja. Hey, ja, wat doen we dan met de handje? Ik ga handen en zo. Roos. Zelfde kleur als u. Die trui en mem haar jas. Zelfde kleur. Nou, goeiemorgen. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Een nieuwe vlog. Nou, goeiemorgen alle keer. Wij doen nu al geruime tijd de chitsvlog. En ik krijg heel vaak wel vragen over bepaalde dingen. En nu heb ik er een paar vragen uitpikt. 4 vragen heb ik er uitpikt. Die we op social media... Zo'n kleuren? Heb ik wat vragen uitpikt van social media en onder YouTube. Nou ja, die wel eens vaker voorkomen of die ik wel gewoon leuk vind om te beantwoorden. Er waren heel volle. Maar zoals ik zei, ik had er dus 4 uithellen. En die ging ik even mee terugnemen. Vraag 1. Mag ik een keer met die vloggen? Nou, die vraag krijg ik heel vaak. En ja, ik zou dat natuurlijk heel graag met iedereen doen willen, maar ja, dat is natuurlijk onmogelijk. Wat ik dan wel vaak zie is van, hey, wij zijn altijd op een paard, dus ik kies me eigenlijk overal wel treffen. Houd het ik een beetje in de gaten op een vlagstuk, zeg van, hey, we gaan daar en daar heen. En dan denk ik van, misschien moet ik daar dan ook even heen. Loop mij dan even aan de mouw of vreet je dan als met je komt, stak aan het vlaggen ben van, hey, mij krijgt even, maar die op een foto of weet ik veel, zoiets. Want om echt met iedereen te vlaggen, ja, dat wordt hem helaas net. Dus ik zou gewoon zeggen, als mij een keer ergens treft, loop me even aan de mouw en waar weet ik de vlagcamera dan mij of ben ik aan het vlaggen en kom dan dags even in beeld. Oké, vraag nummer 2. Wat is er met die jerm? Ja, die stier onder een videoclip dat ik zei, oh, dat ging net zo goed met mijn jerm. En nou ja, ik had het in het verleden wel eens uitlijnen, maar ik denk, laat ik het gewoon nog eens uitlezen. Wat is er met die jerm? Nou, als het juist eigenlijk net zo volle. En ik had heel veel geluk, omdat ik eigenlijk alles er wel mee ken, dus dat is heel mooi. Maar ik had een aantal jaren te bek, had ik een best wel zware nekhernia gewoon. En daarbij is mijn hele rechterjerm uitvallen. Die kon ik echt heel net met broeken. Heel soort pijn kon gewoon. Uiteindelijk ben ik opereren. Gaan ze een tussenwervelskief verwijderd mijn nekken. En gaan ze 2 nekwervels met een titanium plaatje onderkozen. Dus ik ben eigenlijk een beetje een soort van hele robot. Grapje natuurlijk. Nou, toen werd het er zijn van waarschijnlijk is die jerm nooit meer broeken. Dus daarom zei ik, kijk, ik mij van geluk spreken dat ik hem wel broeken ken. Maar hij is net... Oh, wat mooi. Wauw. Oh, pompoen. Maar hier is dus net, zat het best hard, maar ik ben heel benieuwd hoe het er nou is. Pompoen, ja. Ik ga heel veel fysiotherapie horen en oefeningen en ik moest het schreeuwen op mij leren. En nou in principe het meeste ken ik wel. Ik heb gitaarspelen, dat weet ik een beetje benauwd voor dat met mijn kennis zo. Het enigste is dat ik deze hele baan geen gevoel in meer had. Dus die is ook wat trillen, misschien wel eens wat trillen. Haakt het van nature ook wel een beetje, maar dat is daar net beter van worden. Dus ja, dat trillen dat jij gewoon een beetje bij. Ja. Dat is altijd zo net mijn inspanningen wat ik maar dat... nou, vooral Riox. Nou ja, inderdaad, als ik dat inspan wordt het wel slimmer natuurlijk. Maar ja, er zit dus geen gevoel in. Ik ken het wel broeken. Maar dat is dan wel eens lastig, mijn zware ding. Tillen maak ik eigenlijk net aan. Ik vanwege die nekhernia nou steeds maar. En ik liet heel vaak dingen vallen. Nou, wil je een oorpapierken? Ja? Zullen we zijn oorpapierken pakken? Ja? Ja, dat is dus een beetje mijn jerm. Ik ben blij dat ik mijn broeken ken, maar sommige dingen is nog net heel... zat het wijze maar het is oké en ik ben er oké mee. Oké, ik zal even een papiertje pakken voor Ildo. Dus zijn we bij hem. Waarom? A few moments later. Hoppatee! En weer weer weg. Een beetje naar achteren. Kijk, zo die? Nou, direct naar pad leren. Is dat goed? Ja. Oké. Vraag nummer 3. Wat is nou het liefste? Ja, echt heel veel leuk. Maar eigenlijk alles al. Maar wat eet ik nou het liefste? Ja, ik ben echt eigenlijk wel heel gek op groenten. Ja, maar dat is echt zo. En dan met name broccoli en bloemkool vind ik wel heel heerlijk. Maar ik ga natuurlijk echt wel... ik vind kip tandoori heerlijk.
En ik maak heel graag naar de wagging. En ik denk dat wel, want dek is dan gewoon op dat moment wees dan zin in haast. Kist dan, lukt het? Kist dan pakken zeg maar even sushi, wat soepje, en een stukje vlees, groente, een stukje pizza. Dus vooral die variatie vind ik dan wel lekker. Maar echt favoriete gerecht is dan denk ik wel kip tandoori of tandoori met vis. Vind ik wel lekker. Ja, en ik ben dus eigenlijk echt wel slucht op groenten. Ja. Ik kom een dien. Roze. Zelfde kleur als die trui en mem haar jas. Zelfde kleur. Ja, Erke. Noemen. Fjouwer. Fjouwer. Oh ja. Nou, die vraag krijg ik steeds vaker. Komt er echt een tredde bandje? Nou jongens, ja. Wij hadden 2 hele leuke drukke bandjes. Daar had ik de hand vol om beteren. Dus ik denk dat we het hierbij horen. En daarnaast, voor u is het net weilen om heel makkelijk band te krijgen. We hadden best wel... Nou, het gaat bij u net vanzelf. Had ik wel eens een vlagje van maken. Dus check dat nog even. Waarom? Dan vertel ik het hele verhaal een beetje. Ik denk, nou je hem net maar vervelen. Maar dat is bij u dus net zelfversprekend. En ik had nou ook wel zoiets van... we hebben 2 zoenenbandjes op de wereld zetten in. Ben ik heel wies mee. Maar zoals ik zei, het is echt wel... Nou, had ik de handen echt wel vol. De dop? Ja. Men pakt de dop zo, oké? Dus ja, ik denk het net, maar... Ze is nooit, want nou, mocht het toch zo wezen, maaien, matten, dan is het meer dan welkom. En ik bedoel, wie haar genoeg plak, we zijn druk maar om wel bezig, dus er is plak genoeg, er is leven genoeg. Dus ja, mocht het inderdaad dan wel waren, het is meer dan welkom. Dus, maar ik denk dat we het mooi bij deze 2 monsters bestaan. Vraag nummer 5. 5. Yes, Oh, Jiske, ja. Jiske, mooi boeten aan het badje, hè? Maar Jis. Ja, Jiske, poeder pakt, hè? Kijk, Jiske. Wanneer komen er weer nieuwe videoclips online? Ja, we hadden natuurlijk al heel vaak over die 4 benneversjes gewoon weten we met de waanden binnen. Maar wanneer komen nou die clips online? Nou, dat zal ik je vertellen. Onkomende vreed en sneun binnen de clipopnames voor het versje Rapgrut en zwemdiploma A. En het is ook de bedoeling dat die dan redelijk gauw monteerd worden en online komen. Dus dan ben je echt zichtbaar. Ik zou zeggen, check ik even alle andere versjes op ons YouTube kanaal. Is een apart kopje vinden, daar staat bij versjes van Chits. Oh, kijk, kleur ik dit eerder. En onder dat linkje kun je al een aantal clips vinden, zoals de Christclip, die we toen maken in theatertuin. Ja, wat ik die dan? Ja. Maar Pakenzaken en Beppe Klaasje en Jara en Tante Vief. En nou ja, Maria Meijer ben. En Teertske, Rolf Jan. En nou ja, echt de hele mikmak zit erin. Dus die is wel zeker de moeite waard om even op te zitten. En natuurlijk aan even op dat noemen stemmen op de Frieske Top 100. Dat zou ik echt super leuk vinden. En nou, misschien het zou ik mooi wijzen als Rapgrut in de Frieske Top 100 komen. Zo, of in ieder geval dat erop stemmen wordt. Want dat is toch wel een van mijn favoriete nummers. Dus ik hoop dat die clip op die clear is. Dus sterk op stemmen is. Dat is wel, dat zou ik heel leuk vinden. Wolkje? Dus ja, van de rest staan er ook nog clipjes op van Hannen en Hansjes. Echt leuk voor de allerlidsten. Hey, ja, wat doen we dan met de handjes? Ik ga Hannen en Do. Do heeft handjes. Oh, oh. Ik ga 2. Do heeft 2. Dat is Helendal. Oké. En ik had pyjama dij. Joet hadden wij pyjama dij. Lekker chillen. Mijn boekje belaten. Dan is met mijn boekje aan het lezen in de clip, hè, van Tonke. Lekker lezen in de pyjama. Ja, toch? Eten. Lekker eten. En wat doen we dan met de popcorn? Smieten? Omheen zo? Ja, toch? Ja. Dat smieten we al hier omheen, hè? Dus die hebben we. En we hadden natuurlijk de fruitclip. Met Sjaak en Rolf Jan op een skelter. Rieder.
En dan ben Ildau en Lois en Famke in de groentewinkel. Een winkel. Een zwaaizaar. Ja. Die is echt leuk, toch? Ja. Ja. Nou ja, en dus nog 2 videoclips in de maak. Dus, appel, ja. Dat men dan appel gooien en dan in de moelen. Moelen. Ja, hè? Ik moelen. Doe lekker smoothie eten, drinken. Lekker. Ja. Ja. Dus ik zou zeggen, zie je zeker al die videoclips even op ons YouTube kanaal onder het linkje Veskes. En er komen dus nog meer clips aan. Wij zullen even verder kleuren. Dit weer mijn top 4 vragen van socials van chats. Mocht je hem nog meer vragen om je zet je hieronder. En waar weet ook hoe een schoftje nog wel eens een keer een aantal vragen beantwoord van je. Hallo, ik zou zeggen, on naar je chats vlog. Ja, en dan zeg je zo, hey hoi. Hoi hoi. Ja, zeg maar, hey hoi. Hoi hoi. Beste.